Het lerarentekort in Zeeland wordt een enorm probleem en dus moet iedereen samen aan de slag. Niet meer op je eigen eilandje blijven, maar Zeeland breed gaan kijken van wat hebben we nou als provincie nodig om het lerarentekort aan te pakken. En verder in het nieuws vandaag. 2 loodsen gaan in vlammen op. En daten met een beperking. Goedenavond. Honderden leraren in het Zeeuwse basis- en middelbaar onderwijs gaan de komende jaren met pensioen. En dat is ze natuurlijk van harte gegund. Maar het slaat een schrikbarend gat in het personeelsbestand. De sector is bezorgd en heeft een kwartiermaker aangesteld om de problemen op te lossen. Het tekort is echt enorm. Dat er een tekort is aan personeel in het onderwijs in Zeeland is al lang bekend. Maar dat het zo groot is, dat is nieuw. Uit recente prognoses blijkt dat er tot 2030 320 voltijdbanen vrijkomen. Op basis- en middelbare scholen. Er komen plekken vrij voor de klas, maar ook de stoel van de directeur blijft leeg achter. Daphne Harthoorn houdt zich als kwartiermaker fulltime bezig met dat tekort. Een van haar belangrijkste taken: alle onderwijsinstellingen van basisschool tot HZ met de neus dezelfde kant op krijgen. We moeten ontschotten, dus niet meer op je eigen eilandje blijven, maar Zeeland breed gaan kijken van wat hebben we nou als provincie nodig om het lerarentekort aan te pakken en ook om ons als gebied aantrekkelijker te maken. De komende jaren gaat veel onderwijspersoneel met pensioen en komen er te weinig nieuwe leraren van de opleidingen. De nieuwe aanwas zal dus voor een deel uit andere sectoren moeten komen, de zogenoemde zij-instromers. En wat we nu zien is dat er op zich wel vraag naar is, naar plekken. Dus mensen willen heel graag als zijstromer in het onderwijs gaan werken. Maar we hebben niet zo heel veel plekken op scholen. Dus die plekken binnen scholen willen we heel graag gaan vergroten. Uniek is dat heel het onderwijsveld bij het programma van Harthoorn wordt betrokken. Van basisscholen tot HZ. Samenwerken in plaats van concurreren. Het kan ook niet anders, zegt ze. Het is een enorme opgave. En kijk, we kunnen aan verschillende knoppen draaien. En dat gaan we ook in dat programma doen. Kijk, we kunnen ons focussen op het aantrekken van meer leraren. Dat doen we ook zeker. Maar we zullen ook moeten gaan kijken hoe kunnen we het anders gaan organiseren. Kunnen we hulpmiddelen in de klas gaan brengen. Dus dat zijn ook dingen die we de komende jaren gaan aanpakken, gaan onderzoeken. Ik praat erover verder met verslaggever Jannes Goedbloed. Jannes, die enorme tekorten, wat merken leerlingen en ouders daar eigenlijk van? Ja, ze merken het eigenlijk nu al, want ja, als er een leerkracht uitvalt, is er nu al vaak geen vervanging. Dan wordt er soms een onbevoegde leerkracht voor de klas gezet of er worden klassen samengevoegd. Soms worden zelfs leerlingen van school opgehaald. En ja, iedereen in het onderwijs doet natuurlijk ontzettend zijn best om de problemen op te lossen, maar de rek is er echt wel uit. En de komende tijd wordt het alleen maar erger. Ja, en dan ging het net al over zij-instromers, maar wat voor oplossingen zijn er dan nog meer? Ja, het is wel een heel belangrijk punt, hè, die zij-instromers. Want ja, mensen van buiten het onderwijs die dan worden opgeleid tot leraren is wel heel belangrijk natuurlijk. Maar ja, een ander belangrijk punt is het verzuim omlaag te krijgen. Vooral het langdurig verzuim is erg hoog. Ze willen ervoor zorgen dat leraren langer gezond blijven door de werkdruk te verlagen. Maar ook flexibele inzet en ook een meer regionale inzet. Dat is ook een hele belangrijke. Zoals Harthoorn net al zei, de schotten moeten weg. Ja, zoals het ook bij de zorg gebeurt, ook meer inzet op digitalisering. En hoe dan? Ja, dat moet allemaal nog worden uitgewerkt. Ja, de uitwerking moet dan allemaal nog volgen. Jannes, zie jij dat goed komen? Nou ja, het gaat wel een lastige opgave worden. Kijk, het is heel goed dat die samenwerking nu wordt gezocht. Dat vooropgesteld. Dat is iets wat je ook in de zorg ziet. Hè. Niet meer met elkaar concurreren om het personeel, maar samenwerken om die problemen op te lossen. Maar 320 voltijdsbanen, die op tijd zien te vinden, dat is toch wel echt een grote klus. En of het allemaal nog op tijd gaat lukken, ja, ik maak me daar toch wel ernstige zorgen over. En velen met mij, denk ik. Jannes Goedbloed, dankjewel. 2 loodsen van een agrarisch bedrijf in Axel zijn voor een groot deel in vlammen opgegaan. De brand werd vanmorgen in alle vroegte ontdekt. De brandweer trok er meteen op uit met veel materieel, maar concluderen al snel dat het blussen van de 1500 ton hooi en stro in de loodsen geen zin had. Omdat we niet blussen is er minimale rookontwikkeling. Dus heeft de omgeving er op dit moment ook geen last van en dat verwachten we ook niet de komende uren. Omdat eerder vanochtend wel sprake was van rookontwikkeling, zijn er in de omgeving metingen uitgevoerd op gevaarlijke stoffen. Er zijn geen zorgwekkende concentraties aangetroffen, dus voor de omgeving is er geen gevaar geweest.
Door toedoen van de brandweer zijn het woonhuis en de derde schuur op het erf ook niet in gevaar geweest. De oorzaak van de brand is nog niet bekend en het uitbranden kan nog wel 1 à 2 dagen gaan duren. Zeeland heeft er 2 nieuwe Tweede Kamerleden bij. Het gaat om de PVV'er Patrick van der Hoef uit Filipijnen en de Middelburgse Anita Pijperlink, die Kamerlid is geworden voor de GroenLinks PvdA. Zij zijn nieuw in de Kamer. Dat geldt niet voor PVV'er Raymond de Roon uit Aardenburg. Hij zit al jaren in de Kamer voor de PVV, maar komt liever niet in de media en is dus ook in Zeeland vrij onbekend. Volgende week voegt zich dan aan dat rijtje nog een nieuw Zeeuws Kamerlid toe. De 4e, Jacqueline van der Heel. Zij nam gisteren afscheid, maar vervangt vanaf volgende week een collega van de VVD die met zwangerschapsverlof gaat. In Zeeland zijn de meeste storingen bij geldautomaten. In 10% van de tijd doen ze het niet. En dat is 4 keer zoveel als afgesproken en vaker ook dan in de rest van het land, blijkt uit onderzoek van Omroep Zeeland en de NOS. Vooral op zondag en maandag zijn er veel storingen. Bijvoorbeeld vanwege technische mankementen of simpelweg omdat de geldmaten dan leeg zijn. Onderzoek bij de sociale werkplaats De Zuidhoek in Zierikzee heeft geen nieuwe klachten tegen de directeur opgeleverd. Afgelopen zomer werd een anonieme melding van wangedrag gedaan. De gemeente heeft dat laten onderzoeken, maar concludeert nu dat er geen aanwijzingen zijn dat er daadwerkelijk overtredingen hebben plaatsgevonden. Voor mensen met een licht verstandelijke beperking is het volgens de Zeeuwse zorgorganisaties moeilijk om contacten te leggen en vriendschappen te sluiten. Daarom hebben Gors, Philadelphia, de Okkernoot en Tragel de handen ineengeslagen. Sinds dit jaar houden ze ontmoetingsavonden en dat is een groot succes. Lekker weer, hè? Ja, heel lekker weer, hè? Nou, hè? Echt, hè? Heerlijk. Ja, hè? Dit zijn Henry en Ineke. Beide hebben zij een licht verstandelijke beperking. Ze leerden elkaar kennen op een van de ontmoetingsavonden. Volgens Henry een levensveranderende gebeurtenis. Ik was vroeger altijd alleen. Dat was bij Philadelphia. Vroeger mijn begeleidster is een ontmoetingsavond. Daar moeten ze naartoe gaan. Daar ben ik er naartoe gegaan. En op de eerste stap heb ik Ineke ontmoet. En hij vroeg, wat wil je drinken? Ik zeg, sinaas. En zo heb ik hem leren kennen. En toen was de klik. Die vond me gewoon lief. En jij hem ook? Ja. Ik ben gewoon verliefd. Na een aantal dates kregen de twee verkering. En toen gebeurde er wel iets heel bijzonders. Ook, we gingen gezellige dingen doen. Fietsen en wandelen. Ja, en toen zei wil je mee me trouwen? Ik zei, mee me trouwen? Oh, ja hoor. Jij vond de liefde van je leven. Ja, klopt. Ik ben er nog gelukkig mee. En dat geluk is wat de zorgorganisaties met de ontmoetingsavonden willen bereiken. Dat we toch gewoon bij veel mensen in deze doelgroep zien dat de vraag heel erg groot is naar een vriendschap en relatie. Alleen hun hebben niet echt de mogelijkheden zoals wij om elkaar te leren kennen. Zij gaan bijvoorbeeld niet zo snel op stap als dat wij doen. En ja, zitten ook vaker ook gewoon aan huis gekluisterd. Dus op deze manier, doordat wij die avonden organiseren, proberen we ze met elkaar in contact te laten komen. Gezellig samen zijn, dat is het. Gezellig samen zijn dan alleen. Want ben je anders alleen? Ja. Wat vind je daarvan? Voel je eenzaam? Ja, ik vind het behoorlijk belangrijk. Sommige mensen zijn gewoon alleen eenzaam. Dat was ik ook. Ik vind het echt belangrijk dat het er is. We hopen deze avonden gewoon voor te kunnen zetten. Maar uiteindelijk bijvoorbeeld ook een datingsite of net zoiets als Tinder, maar dan Vinder. Dus zodat mensen toch elkaar kunnen ontmoeten via een app of iets, maar elkaar dan ook wel echt op de avonden kunnen treffen. En misschien worden er door de ontmoetingsavond nog meer mensen net zo gelukkig als Henry en Ineke.
Het was allemaal een stuk helderder vandaag met soms mooie opklaringen, maar natuurlijk ook wolkenvelden. En jawel, hier en daar natuurlijk ook weer een bui. Vanavond en vannacht is het rustiger met kans op dichte mistbanken en lokale gladheid. Dus pas ook op morgenochtend tijdens de ochtendspits. Daarna wacht ons dan een dag met opnieuw bewolking, maar ook af en toe wat zon. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik ga mij snel omkleden voor een nieuwe aflevering van Zeeuwse Zaken. En ik wens u voor nu alvast een hele fijne woensdagavond.